tonen Martin de Vries. Duizenden mensen zag nielen op het centrale plan, wielend en vergeving smekkende voor de dakloze man, die hij had proberen te veranderen, wist hij dat zijn leven van privileges en arrogantie op in manier die hij zich nooit had kunnen voorstellen ten einde was gekomen. 6 maanden eerder op een grauwe dinsdagochtend werd Raoul wakker op het koude trottoir van het centrale plan met het bekende geluid van duiven die om kruimels streden. Zijn warrige, grijze haren contrasteerden met de serene glimlach die hij altijd droeg, zelfs terwijl hij op oude kranten sliep, bedekt met slechts een gescheurde deken. Er was iets aan die man van een jaar of 50 dat de logica van de stedelijke armoede tartte, zijn ogen straalden en licht uit, dat zelfs de hardheid van de straat niet had kunnen doven. Goedemorgen, iedereen, mompelde hij tegen de vogels, terwijl hij de laatste stukjes brood deelde die hij van de gisteren ontvangen gift had bewaard. Een magere, zwangere en hongerige kat naderde voorzichtig. Raoul glimlachte en bood haar de helft van een cracker aan. Voor jou en je kleintjes, mevrouw Hope, zei hij, een naam die hij zelf aan het dier had gegeven. Aan de andere kant van de stad, in de bovenste verdiepingen van een glazen wolkenkrabber, werd Martin de Vries wakker in zijn master suite met panoramisch uitzicht. Op 45-jarige leeftijd was hij eigenaar van een van de grootste investeringsbedrijven van het land. Zijn ochtenden begonnen altijd op dezelfde manier, een douche met geïmporteerd water, speciale koffie rechtstreeks uit Hawaii en het lezen van de cijfers die zijn groeiende macht bevestigden. Die ochtend echter hield iets anders zijn gedachten bezig. Die arme mensen, ze vermenigvuldigen zich, mompelde hij, terwijl hij door het raam de donkere vlekken observeerde die daklozen in de stad voorstelden. Voor Martin was armoede en keuze een teken van zwakte. Als ze niet werken, is het omdat ze niet willen. Als ze niet succesvol zijn, is het omdat ze lui zijn, zei hij, vaak in zijn motivatiesessies, waar hij voortouwen vroeg om andere zakenlieden te leren. Denken als miljonairs. Martin had zijn fortuin opgebouwd door eigendommen van gezinnen met schulden voor spotprijzen op te kopen en ze vervolgens voor astronomische winsten door te verkopen. Zijn methoden waren legaal, maar moreel twijfelachtig. Hij profiteerde van andermans wanhoop, van de financiële onwetendheid van gewone mensen, van de dringende behoeften van mensen die in de problemen zaten. Hij kwetste niemand fysiek, maar liet wel een spoor van onheemde gezinnen, verwoeste dromen en beschadigde waardigheid achter. Op sociale media presenteerde Martin zich als een authentieke zakenman die ongemakkelijke waarheden spreekt. Zijn volgers, meestal jonge mensen die onder de indruk waren van zijn weelde, joogden zijn uitspraken tegen zwervers die van bedelen leven en sociaal gezeur toe. Hij plaatste foto's van zijn dure maaltijden, geïmporteerde auto's en internationale reizen, altijd vergezeld van zinnen, als terwijl jij klaagt, werk ik of armoede is een geestesgesteldheid. Die dinsdag, na een vergadering, zag Martin Raoul op het centrale plan vriendelijk praten met een groep kinderen die bij de fontein speelden. De dakloze man vertelde verhalen, maakte grappige gezichten en deelde wat snoepjes die hij had gekregen met de kinderen. De kinderen lachten, omarmden hem zonder walging of vooroordelen en noemden hem Oom Raoul. Pathetisch, mompelde Martin, terwijl hij stiekem een foto maakte met zijn telefoon. Ik zal mijn volgers laten zien wat de realiteit van de straat is. Zwervers die onschuldige kinderen manipuleren om sympathie te krijgen. Maar iets aan de scène stoorde hem meer dan verwacht. Er was een puurheid in die interactie, een oprechte vreugde die in schril contrast stond met het cynisme dat hij kweekte. De kinderen waren er niet uit medelijden of liefdadigheid, ze hielden oprecht van Raoul. En hij zelf zonder iets anders dan verhalen en glimlachen te bieden,
straalde een rijkdom uit die Maarten niet kon begrijpen. Die avond in zijn penthouse kon Maarten het beeld niet vergeten. Hij nipte aan een cognac van €500 per fles, terwijl hij door de reacties van zijn volgers bladerde, die zijn moed om de realiteit te tonen prezen. Maar waarom bleef dat vreemde gevoel aanhouden? Waarom maakte die herinnering aan die glimlach hem zo onrustig? Toen kwam het idee. Ik heb iets schokkends nodig voor mijn volgende post, dacht hij. Iets dat echt voor opschudding zorgt. Hij herinnerde zich een veiling van paarden, die hij weken eerder had bijgewoond, waar oude en zieke dieren werden verkocht voor slacht. En in het bijzonder had zijn aandacht getrokken door zijn deplorabele toestand, een bruin paard met doffe vacht, bedekt met goedaardige, maar visueel schokkende tumoren, afgewezen door zelfs de vleeskopers. Het dier had trieste en melancholische ogen, littekens over zijn lichaam en een zware ademhaling. Perfect, mompelde Maarten, terwijl hij zich de impact al voorstelde. Ik zal de bedelaar op het plein bekiftigen met dat stervende paard. Het zal hilarisch zijn om zijn gezicht te zien als hij een cadeau krijgt dat niemand wil. Het idee was vreed, maar legaal. Het veroordeelde dier kopen en het publiekelijk aan de dakloze man geven, alles filmen voor sociale media. Het zou worden gepresenteerd als een daad van liefdadigheid, maar zijn volgers zouden de ironie begrijpen. Een nutteloos cadeau voor een nutteloze persoon, de perfecte grap voor wie van onjuist politiek humor begrijpt. De volgende dag zette Maarten zijn plan in werking. Hij liet zijn assistenten het zieke paard van de veiling kopen. Het kostte hem minder dan een fles wijn uit zijn kelder. Het dier werd zorgvuldig vervoerd in een aanhanger, vergezeld door verborgen camera's en een paar jonge medewerkers van het bedrijf, allemaal geïnstrueerd om discreet de reactie van de begunstigde te filmen. Het paard, dat Maarten ironisch genoeg Lazarus had genoemd, omdat hij het zelfvertrouwen van de bedelaar zal doen herleven, arriveerde op een zonnige donderdagmiddag op het centrale plein. Raoul zat onder een boom, een oude rugzak te reparen met naald en draad geleend van mevrouw Maria, de vrouw die daar bloemen verkocht. Toen de aanhanger voor hem stopte en mannen in pak het verzwakte dier uitladen, was Raoul echt in de war. Het paard was duidelijk ziek, met zichtbare tumoren onder de huid, een zware ademhaling en een berustende blik. Zijn ribben waren zichtbaar, zijn poten trilden lichtjes, en er waren oude littekens over zijn lichaam verspreid. Dit is voor u, zei een van de assistenten, terwijl hij hem een geïmproviseerd touw als halster gaf. Een cadeau van een anonieme bewonderaar, die gelooft dat iedereen een kans verdient. Raoul keek om zich heen, merkte de half verstopte camera's op, de gemene glimlachjes van de jonge mannen in pak, de kleine menigte die zich verzamelde om het spektakel te bekijken. Hij was niet dom, hij begreep perfect dat dit een wrede inscenering was, en publieke vernedering vermomd als goedheid. Iemand rijk amuseerde zich op zijn kosten, voor even voelde hij de verleiding om te weigeren, om het dier terug te geven en de vreedheid van dit spelletje bloot te leggen. Dat zou de natuurlijke reactie zijn, het antwoord dat iedereen met waardigheid zou geven. Maar toen keek hij in de ogen van het paard, ogen die een verdriet en een nederlaag weerspiegelden, die net zo diep waren als die welke hij zelf in zijn slechtste momenten op straat had gevoeld. Het dier was net zo afgewezen als hij, net zo buiten de maatschappij gezet als hij, net zo nutteloos beschouwd door de samenleving als hij. Jij en ik, mijn vriend, mompelde Raoul, zijn hand uitstrekkend om het muil van het paard zachtjes aan te raken. Laten we samen verder gaan, ja? Het paard heeft zijn hoofd lichtjes opgetild, alsof het hem begreep. Er was iets in de stem van die man, in de zachtheid van zijn aanraking, dat anders was dan alles wat het had meegemaakt.
Was geen neerbouwende medelijden, geen walging, geen ongeduld. Was erkenning, was broederschap. Je naam wordt Lazarus, zei Raoul, terwijl hij de magere nek van het dier aaide. Omdat we allemaal een tweede kans verdienen, toch? De cameramannen verwachten gelach, protesten, misschien zelfs wanhoop. Ze verwachten dit niet, een man zonder bezittingen, die een vreed cadeau accepteerde met dezelfde waardigheid waarmee een koning een schat zou ontvangen. De scène werd gefilmd, maar had niet de gewenste grap. Was iets diep verontrustends in de sereniteit waarmee Raoul het zieke dier had geaccepteerd. In de dagen die volgden, begon er iets buitengewoons te gebeuren op het centrale plein. Raoul probeerde Lazarus niet kwijt te raken, noch verliet hij hem, noch klaagde hij over de graf. In plaats daarvan begon hij voor het dier te zorgen met een toewijding die indruk maakte op de voorbijgangers. Hij sliep naast hem, deelde zijn saars eten met hem, fluisterde zachtjes in zijn oren in de koude nachten. Weet je Lazarus, zei hij, terwijl hij de doffe wacht van het paard borstelde met een oude borstel die hij in de vuilnisbak had gevonden. Mensen denken dat we geen waarde hebben, omdat we geen geld opleveren. Maar ik denk dat onze waarde in andere dingen ligt. Het paard begon geleidelijk aan te reageren op de zorg. Het werd niet wonderbaarlijk beter, de tumoren waren er nog steeds, de ademhaling was nog steeds zwaar, maar er was iets anders in zijn ogen, een vonk van vertrouwen die er voorheen niet was. Hij volgde Raoul over het plein, lag overdag naast hem, hinnikte zachtjes als hij zijn stem hoorde. De kinderen die op het plein speelden raakten snel gehecht aan het ongewone duo. Oom Raoul, mag ik Lazarus aaien, vroegen ze, en hij antwoordde altijd, natuurlijk, maar voorzichtig. Iedereen vindt het vision om lief aangepakt te worden tosh. Mevrouw Maria, de bloemenverkoopster, begon restjes gronden van de markt mee te nemen. Voor het paard, zei ze. Maar iedereen wist dat het ook een manier was om Raoul te helpen. Meneer Anton, de schoonmaker om de hoek, schonk in oude maar schone deken. Om zich samen mee te bedekken op koude nachten, legde hij uit, terwijl hij probeerde zijn emoties te verbergen. Langzaam gebeurde er iets magisch, de aanwezigheid van Raoul en Lazarus veranderde de dynamiek van het plein. Mensen die normaal gesproken haastig voorbijliepen, de dakloze negeren, begonnen te stoppen om deze ongewone vriendschap te observeren. Er was iets ontroerends in de manier waarop de man voor het afgewezen dier zorgde, iets dat aanzette tot reflectie over mededogen, waardigheid en menselijke waarde. Als hij zo goed voor een ziek dier zorgt, stel je voor hoe zijn hart moet zijn, merkte een lerares op tegen haar collega's. Ik heb nog nooit zoveel liefde in zo'n relatie gezien, zei een plaatselijke winkelier. Weet je wat het geheim van geluk is? Vroeg Raoul op een van die middagen, terwijl ze beiden voor Lazarus zorgden onder de gouden herfstzon. Wat? Vroeg Martin, oprecht nieuwsgierig. Het is te simpel voor wie het leven te ingewikkeld heeft gemaakt, glimlachte Raoul. Het geheim is te beseffen dat we al alles hebben wat we nodig hebben om gelukkig te zijn. De rest is slechts decoratie. Lazarus, alsof hij het gesprek begreep, blies zachtjes en legde zijn hoofd tegen Raoul's borst. Het paard was nooit volledig genezen. De tumoren bleven. De ademhaling bleef zwaar. Maar hij had iets kostbaarders gevonden dan perfecte gezondheid. Hij had onvoorwaardelijke liefde gevonden. 6 maanden na die eerste wrede ontmoeting was het centrale plein een symbool in de stad geworden. Mensen uit alle sociale klassen kwamen daar niet alleen om Raoul en Lazarus te zien, maar om een soort gemeenschap te ervaren, die ze waren vergeten dat die bestond. Gezinnen namen hun kinderen mee om te leren over mededogen. Jongeren zochten perspectief over wat echt belangrijk is in het leven. Ouderen vonden gezelschap en doel. De nationale media begonnen te berichten over wat ze het wonder van het centrale plein noemden. Er werden documentaires gemaakt,
boeken geschreven, lezingen gegeven over het fenomen. Maar Raoul weigerde elke vorm van geldelijke vergoeding voor zijn verhaal. Liefde is niet te koop, zei hij eenvoudigweg. Op een van die drukke middagen, met tientallen mensen die genoten van de rust van het plein, kwam het moment waarop niemand had gewacht. Een groep invloedrijke zakenlieden uit de stad, mensen die vroeger dicht bij Maarten stonden en zijn elitaire visies deelden, verscheen op het plein met een voorstel. Maarten, zei de leider van de groep, een corpulente man in een duur pak, we begrijpen dat je een moeilijke tijd hebt meegemaakt, maar het is tijd om terug te keren naar de realiteit. We hebben een zakelijk voorstel dat alles wat je verloren hebt, zal terugbrengen. Maarten keek naar zijn oude collega's, vervolgens naar Raoul, die de scène in stilte gadesloeg, terwijl hij Lazarus borstelde. Wat voor voorstel? Vastgoedspeculatie in deze regio. Het plein stijgt in waarde vanwege deze situatie. We kunnen de omliggende percelen tegen lage prijzen kopen en een commercieel complex ontwikkelen. Jij keert terug in het spel, wij verdienen geld, iedereen is blij. De stilte die volgde was zwaar. Tientallen mensen op het plein stopten met hun bezigheden om het gesprek te observeren. Het was een moment van de waarheid, wat zou Maarten kiezen? De terugkeer naar de wereld, die hij kende naar gemakkelijke rijkdom gebaseerd op de exploitatie van anderen, of het blijven in deze nieuwe wereld van waarden, die hij had ontdekt. Maarten keek om zich heen, naar de kinderen die vrij en gelukkig speelden, naar de ouderen die domino speelden in de schaduw, naar Raoul en Lazarus, die het levende bewijs waren, dat liefde en waardigheid kunnen bloeien op de meest onwaarschijnlijke plaatsen. Daarna keek hij naar zijn oude zakenpartners, met hun dure kleding en hun koele glimlachen. Nee, zei hij eenvoudigweg. Hoezo nee? Drong de zakenman aan. We bieden miljoenen, Maarten. Je kunt weer rijk worden. Ik ben rijk, antwoordde Maarten, terwijl hij naar Raoul toeliep en zijn hand op de schouder van zijn vriend legde. Rijker dan ooit tevoren. De zakenlieden gingen weg, mompelend over hersenspoeling en midlife crisis. Maar tientallen mensen die getuigen waren geweest van die keuze bleven op het plein en applaudisseerden spontaan. Niet alleen omdat Maarten het geld had geweigerd, maar omdat hij waarden boven winst had gekozen, gemeenschap boven individualisme, liefde boven hebzucht. Die avond, zij aan zij onder de sterren, met Lazarus rustig tussen hen in liggend, spraken Raoul en Maarten over het leven. Je weet dat je nu rijk had kunnen zijn, toch? Zei Raoul. Dat weet ik, antwoordde Maarten. Maar ik weet ook dat echte rijkdom niet in geld wordt uitgedrukt. En wat heb je in al die maanden geleerd? Maarten dacht, even na voordat hij antwoordde. Ik heb geleerd dat we ons hele leven achter dingen aanrennen, die ons niet gelukkig zullen maken. Ik heb geleerd dat het vernederen van iemand alleen maar onze eigen kleinheid onthult. Ik heb geleerd dat een ziek paard meer over waardigheid kan leren, dan welke universiteit dan ook. Hij maakte een pauze, maar vooral heb ik geleerd dat het nooit te laat is om opnieuw te beginnen, als je de nederigheid hebt om te accepteren dat je het bij het verkeerde eind had. Raoul glimlachte in het donker. Weet je wat het mooiste van dit alles is? Het is niet dat je bent veranderd, het is dat je hebt ontdekt wie je altijd al bent geweest, diep van binnen. Je was gewoon bedekt met vele lagen pijn en angst. Angst om niet geliefd te worden, voor wie je bent. Dus bedacht je die persona van een harde, succesvolle man, superieur aan anderen. Maar diep van binnen wist je altijd dat het slechts een vermomming was. Maarten zweeg, verwerkte die simpele, verwoestende waarheid. Het was precies dat, al zijn arrogantie was een panzer geweest, tegen de mogelijkheid van afwijzing, al zijn vreedheid een manier om eerst toe te slaan, voordat hij zelf aangevallen werd. En nu, vroeg hij, nu kun je zijn wie je werkelijk bent, zei Raoul. Een goede man die de weg kwijtraakte en de moed had om terug te keren. Op dat moment, onder de sterrenhemel van de grote stad, begreep Maarten de volledige omvang van zijn transformatie. Het ging niet alleen om veranderd gedrag of het aannemen van nieuwe waarden.
Het ging erom dat hij zichzelf weer had gevonden, zijn eigen menselijkheid, die hij had begraven onder lagen van cynisme en ambitie. De volgende maanden brachten diepe veranderingen, niet alleen voor Raoul, Maarten en Lazarus, maar voor de hele stad. Het verhaal van de 3 mannen had zich landelijk verspreid en inspireerde soortgelijke initiatieven in andere steden. Verlaten pleinen werden nieuw leven ingeblazen, niet door overheidsprojecten of particuliere investeringen, maar door gemeenschappen die zich spontaan organiseerden rondom waarden van compassie en solidariteit. Maarten gebruikte zijn zakelijke kennis om een non-profit organisatie op te richten, die zich richtte op het verbinden van kwetsbare mensen met mogelijkheden voor waardig werk. Het was geen traditionele liefdadigheid, het ging erom talenten en potentialen te herkennen waar de maatschappij alleen problemen zag. Raoul ontdekte op zijn beurt dat hij een natuurlijk talent had voor het bemiddelen van conflicten en het kalmeren van gekwetste harten. Mensen begonnen hem niet alleen op te zoeken om zijn verhaal met Lazarus te bewonderen, maar ook om advies te vragen over relaties, vergeving en het overwinnen van wrok. Hij vroeg nooit iets voor deze gesprekken, maar kreeg in ruil iets veel waardevollers, de zekerheid dat zijn bestaan een verschil maakte in de wereld. Lazarus werd een soort onvrijwillige paardentherapeut. Autistische kinderen, eenzame ouderen, problematische tieners, ze vonden allemaal rust in de aanwezigheid van de vriendelijke paard. Vrijwillige dierenartsen begonnen hem regelmatig te verzorgen, niet in staat om zijn tumoren te genezen, maar hem wel comfortabel en goed gevoed te houden. Weet je wat ik het meest interessant vind aan dit alles, merkte Marina de Vries, de journaliste die het eerste artikel had geschreven, op tijdens een gesprek met Raoul op een voorjaarsmiddag. Niemand heeft geprobeerd om jullie tot beroemdheden te maken, of het verhaal te gelden te maken. Dat is tegenwoordig zeldzaam. Raoul eide Lazarus terwijl hij antwoordde. Omdat het niet over ons gaat, weet je, het gaat erom mensen eraan te herinneren dat goedheid bestaat, dat vergeving mogelijk is, dat gemeenschap nog steeds belangrijk is. Op het moment dat het een business wordt, verliest het zijn magie. Marina was het ermee eens en keek rond op het plein. Er waren gezinnen die picknickten, jongeren die onder de bomen studeerden, artiesten die muziek maakten, eerlijke straatverkopers die snacks tegen eerlijke prijzen aanboden. Het was een miniatuurversie van hoe de maatschappij zou kunnen functioneren als mensen elkaar zouden herinneren om voor elkaar te zorgen. En jullie hebben er nooit aan gedacht om hier weg te gaan, naar een comfortabelere plek. Dit is onze plek, zei Raoul, zeker. Hier begon alles, hier veranderde alles. Lazarus kent elke centimeter van dit plein, elke persoon die hier komt. Waarom zouden we weggaan uit het paradijs dat we samen hebben gebouwd? Op dat exacte moment, alsof hij de woorden van zijn menselijke metgezel wilde bevestigen, stak Lazarus zijn hoofd op en keek recht naar Marina met die ogen die alle wijsheid van de wereld schenen te bewaren. Toon deed hygieds. Wat hyde zelden deed. Hyde hinnik de zakjes. Een gelud. Dat muziek en tevredenheid liegt te dragen. De laatste zonnestralen van de gouden middag. Verlichten de scène tonen buitengewone gebeurtenissen begon af te spelen. Mensen uit de hele stad begonnen samen te komen op het centrale plein. Niet door afspraak of oproep, maar door een soort collectief magnetisme dat niemand rationeel kon verklaren. Er kwamen rijken en armen, jongeren en ouderen, gelovigen en sceptisch, intellectuelen en gewone mensen. Er kwamen mensen die waren veranderd door het verhaal van Raoul en Lazarus. Mensen die de hoofdrolspelers van die stedelijke legende wilden ontmoeten, die het hart van de stad had veroverd. Maar er kwamen ook nieuwsgierigen, kritisch, sceptisch, die het allemaal nog steeds overdreven sentimentaliteit vonden. Er kwamen journalisten van landelijke media, digitale influencers, op zoek naar content, sociologen,
die het antropologische fenomen van het centrale plein wilden bestuderen. En te midden van die heterogene menigte in het centrum van de aandachtstorm, die zich om hen heen had gevormd, stond Raoul, dezelfde nederige man als altijd, zonder zich te laten beïnvloeden door de roem of de druk. En bleef hij Lazarus met dezelfde stille toewijding verzorgen als altijd. Toen schreeuwde iemand in de menigte, vertel ons hoe het allemaal begon. We willen het van jou horen. Raoul keek rond en zag honderden gezichten die vol verwachting naar hem keken. Voor een moment leek hij ongemakkelijk bij zoveel aandacht, maar toen ontmoette zijn blik die van Maarten, die vlakbij stond, en zijn vriend maakte een bemoedigend gebaar. Er is niet zoveel te vertellen, zei Raoul. Zijn van nature lage stem zorgde ervoor dat de mensen stil werden en dichterbij kwamen om te luisteren. Op een dag was ik een eenzame man die op straat sliep. De volgende dag had ik een viervoeter als vriend, die ook alleen was in de wereld. We vonden elkaar, zorgden voor elkaar en ontdekten dat liefde zich vermenigvuldigt als je het deelt. Maar de vernedering, schreeuwde iemand. Hoe werd je niet boos op degene die je het zieke paard gaf om je te beledigen? Raoul hield even pauze en keek naar Lazarus, die rustig een handjevol gras had dat een kind hem had aangeboden. Boosheid is een te duur gevoel voor iemand die niets heeft, zei hij uiteindelijk. Ik kon het me niet veroorloven om energie te verspillen aan het haten van iemand. Ik koos ervoor om die energie te gebruiken om lief te hebben. En respectvolle stilte viel over de menigte. Er was iets in de eenvoud van dat antwoord dat alle complicaties doorsneed die mensen in hun leven creëerden. Bovendien vervolgde Raoul, nu met een kleine glimlach, degene die me Lazarus gaf, dacht dat hij me strafte, maar hij gaf me eigenlijk het grootste cadeau van mijn leven. Hoe kan ik boos zijn op iemand die me zoveel vreugde heeft gegeven, zelfs onbedoeld? Op dat moment stapte Maarten naar voren in de menigte. Veel mensen herkenden hem. Zijn foto had in de kranten gestaan. Zijn verhaal over transformatie was door de hele stad gegaan. Er klonk een collectief gemurmel toen hij Raoul naderde. Mag ik even spreken? Vroeg Maarten, zijn stem vol emotie. Raoul knikte instemmend. Natuurlijk, broer. Maarten keek naar de menigte, daarna naar Raoul, daarna naar Lazarus. Toen hij eindelijk sprak, trilde zijn stem van oprechtheid. Ik was de man die het zieke paard gaf om deze man hier te vernederen. Ik was rijk, arrogant, vreed. Ik dacht dat armoede leegheid was, dat mededogen zwakte was, dat het vernederen van anderen mij superieur maakte. De stilte op het plein was absoluut. Honderden mensen hielden hun adem in, wachtend op wat er zou komen. Maar deze man, vervolgde Maarten, wijzend naar Raoul, leerde me dat echte rijkdom niet in geld te meten is. Hij leerde me dat grootheid wordt gemeten aan het vermogen te beminnen, niet aan het vermogen te vernederen. Hij leerde me dat vergeving niet alleen mogelijk is, maar bevrijdend. Maarten knielde toen neer, daar voor honderden mensen in de modder van het plein waar alles was begonnen. Ik vraag vergeving, niet alleen aan deze man die me al lang geleden heeft vergeven, maar aan jullie allemaal, omdat ik het soort persoon was dat dacht dat vrijheid leuk was. Wat er daarna gebeurde, zou niemand van de aanwezigen ooit vergeten. En voor begonnen mensen in de menigte ook te knielen. Niet uit verplichting of sociale druk, maar uit erkenning. Erkenning van hun eigen kleine vrijheden, hun eigen tekortkomingen in mededogen, hun eigen gemiste kansen om beter te zijn. Binnenkort knielden honderden mensen op het centrale plein, in een stilte vol emotie en reflectie. Rijk en arm, jong en oud, allemaal verenigd in de erkenning dat ze geraakt waren door iets groters dan zichzelf. En in het midden van alles bleef Raoul staan, niet als een leider of een guru, maar als een levende herinnering, dat waardigheid niet te koop is, liefde niet te verkopen, en dat iedereen op elk moment kan kiezen om beter te zijn. Het was Lazarus die de stilte verbrak. Het paard, alsof het emotionele gewicht van het moment voelde, liep langzaam naar Maarten toe, die op zijn knieën zat, en drukte zijn neus zachtjes tegen zijn schouder. Het was een gebaar van vergeving, van acceptatie,
van erkenning dat iedereen, mens en dier, een tweede kans verdiende. Tranen stroomden over de gezichten van de mensen. Het waren geen tranen van verdriet, maar van verlichting, van hernieuwde hoop. Het was alsof de hele stad een collectieve catharsis onderging, zich bevrijdend van jaren van cynisme, individualisme en emotionele hardheid. Toen de mensen eindelijk begonnen op te staan, was er iets fundamenteel veranderd in die gemeenschap. Er waren geen grote toespraken, er waren geen onmogelijke beloften van radicale verandering. Er was alleen de stille erkenning dat goedheid mogelijk was, vergeving echt was, en dat kleine daden van liefde golven van transformatie konden creëren, die veel verder reikten dan wie dan ook zich kon voorstellen. In de dagen die volgden, verspreidde het verhaal van de grote knieval van het centrale plein zich door het land en later over de wereld. Psychologen schreven artikelen over de therapeutische kracht van publieke vergeving, sociologen analyseerden het fenomeen van collectieve catharsis, theologen reflecteerden over verlossing en genade. Maar voor Raoul, Maarten en Lazarus was er niets wezenlijks veranderd. Ze bleven daar op het plein, hun eenvoudige routine van wederzijdse zorg en stille aanwezigheid levend. Het verschil was dat ze nu met absolute zekerheid wisten dat hun bestaan ertoe deed, dat hun verhaal de kracht had om harten te veranderen, dat liefde altijd wint. Weet je wat ik het mooiste vind aan dit alles, zei Raoul tegen Maarten op zo'n rustige middag, een paar weken na het buitengewone evenement. Wat? Vroeg Maarten, die liefdevol Lazarus' manen borstelde. Het is dat niets werd afgedwongen. Niemand dwong mensen om te knielen, niemand preekte voor iemand. Mensen zagen gewoon liefde die echt was, en wilden er deel van uitmaken. Maarten was het ermee eens en dacht na over hoe zijn eigen transformatie op dezelfde manier was gebeurd, niet door externe druk, maar door innerlijke erkenning van een waarheid, die hij altijd al diep van binnen had geweten, maar had gekozen te negeren. En nu? Vroeg hij. Wat gebeurt er na dit alles? Raoul glimlachte, kijkend rond op het plein, waar kinderen speelden, ouderen praten, jongeren studeerden, en het leven zijn natuurlijke en mooie loop volgde. Nu blijven we doen wat we altijd hebben gedaan, voor elkaar zorgen, dag na dag. Want uiteindelijk is dat wat ertoe doet, niet de grote gebaren of de historische momenten, maar de dagelijkse keuze om vriendelijk te zijn. Lazarus, alsof hij de woorden van zijn menselijke metgezel goedkeurde, knikte zachtjes en legde zich neer in het warme gras van de late middag. Zijn ogen die ooit alleen maar verdriet en afwijzing hadden weerspiegeld, straalden nu de vrede uit van iemand die zijn plaats in de wereld had gevonden. En zo terwijl de zon onderging over de grote stad en de hemel goudgeel en oranje schilderde, genoten de drie onwaarschijnlijke vrienden van nog een dag van hun gewone leven, een leven gebouwd op de eenvoudige maar revolutionaire fundamenten van onvoorwaardelijke liefde, onbegrensde vergeving en de zekerheid dat waardigheid niet afhangt van bezittingen, maar van karakter. Het verhaal van Raoul, Maarten en Lazarus zou door de jaren heen blijven echoen, inspiratie bieden voor andere verhalen over transformatie, andere gemeenschappen van zorg, andere voorbeelden dat de menselijkheid altijd een manier vindt om te schitteren, zelfs op de meest onwaarschijnlijke plaatsen. Maar voor hen lag de ware overwinning niet in de roem of erkenning, het lag in de stille zekerheid dat ze liefde boven haat hadden gekozen, mededogen boven vreedheid, verbinding boven isolatie. En op dat plein het kloppende hart van een kleine revolutie van tederheid, bleven ze dag na dag bewijzen dat wonderen niet de wetten van de natuurkunde hoeven te tarten. Soms is een open hart genoeg om de wereld te veranderen.